think the world is amazing. I think that life can be great to us. You better step out and utter it all. Before you break down, be strong. Come along. Get out in the sunshine. Get out in the rain. Get out in the open, and you will be happy again. Nou, we hebben dus een boot gebouwd van 10.000 melkpakken. En daarmee varen we de Elfstedentocht. En als we de Elfstedentocht hebben voltooid, dan krijgen we weer geld voor het goede doel Nika. En dat doen we ook door middel van het pakken. Mensen kunnen dan €2 betalen en dan kunnen ze symbolisch met ons meevaren als ze iets hun naam erop zetten. Of een kreet. En Nika is een meisje in Rusland met het syndroom van Down. En haar ouders die zijn begonnen met een dagbesteding en een schooltje en wonen en dat soort dingen. En die instituten in Rusland zijn niet zo leuk. Dus, Wij werken zelf ook met mensen met een verstandelijke beperking. En dat leek ons een geweldig goed doel. Ze probeert daar een dagbestedingsgebouw op te zetten. En ja, daar willen we graag een bijdrage, anders dan worden ze daar achter beton gestort. Dat is ook niks. Wat worden ze daar? Ja, achter het beton gestort. Ik bedoel, ze starten dan eerst beton en dan worden ze daarachter geplaatst. En dan nou, red je maar zo op een dag. Nou, dan komen ze beter bij ons de kunst afkijken van hoe wij hier zorg dragen voor mensen met een verstandelijke beperking. En dit is een ouder initiatief, dus dat is hartstikke mooi. En is het een beetje vertrouwd? de boot? Ja. Ja, 100%. We hebben die storm in Burgum gehad, op het meer van Bergen dus. Het ging echt windkracht 7 en nou, de boot die hield het prima. Hij wil wat zeggen. Nou, meestal betekent dat iets. Dan moet ik me even omdraaien. En hij attendeert je dan op de... Op het schone volk wat in aankomst komt. Op de natuur, zeg maar. Op de natuur, ja. Alles wat groeit en bloeit. Hoi! Kun jij weer even een paar minuten vooruit? Ja, zeker. Ik heb de neiging om nou... Maar ja, dat kan niet hè, met een interview, dan versta je me gar niet meer. Nee, zonde. Het zou zonde zijn als we dit diepgaande interview... Mis achterlopen, dat is absoluut een feit. Hey, hop along. Goeie. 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 Wat ben je helemaal man? Banden zetten. Zo dwars ben een beetje mooi meisje. Ja. Waar is de denkjes even? Nou, dat is klaar. Nou, mooi net of net? Ah, het zit er wel aardig crazy. Ja, wij zijn Ja, blij. dat dacht ik. Ja, weet je ooit baas ermee? Ja? Ja, nee? Ja. Nou ja, ik vind die mensen niet raar zitten, maar een beetje zien. Ah, ze ben Nee? dat ben nog voor de jaren stempel, hè? Ja. Dus het maakt goed. Maar ook een beetje netjes, joh. Een beetje netjes. Ja. Wat maar je weg, hè? Dat is echt jammer. Ja. Ja. En ben je hem dan wat een goed duo? Ja, kerst doet het net. Ik ben een heel goed Dat duo. is super duo. Ja, zeker. Wijterzijde bekend, je? Ja, hè? Ja, joh. zeker weten. Ja. Vanwege hem gouden handjes. Ek. Ja, ek, hè? Ja. En wat nog meer dan? Ja, daar mag ik dan op praten, dat is geheim. Oh. Ja. Maar en is dit dadelijk een beetje leuk werk? Ja, super. Ja? Maak eens wat moois, hè? En we zijn de heel daar bij me kwamen, dus dat vind ik wel leuk. Ja, dus krijg ik een huwelijk. Ja. Ja, wie sliepen dan krijg ik net binnen komen, Nee. maar dan krijg ik een huwelijk, joh. Ja. Ja. En het heeft pieken en dalen. Ja, ja, Ja. ja. Wat die nou het diepste dal we even te gaan terug ook binnen. Zo kom je, ja, dan ben je in een sleupbroer en dan wil je meisje bij je niet Ja, bij mij zijn er bij niet dingen. Best wel. Maar die kop boven de grond, dat is die diepste dal Dat is van. die diepste, Ja. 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 Dan krijg je Ja. een pik aan de burger me vragen. Ja, joh. God, zo. Ja. En ja, maar en hij hem er de hele dag naar wat oren of binnen de gesprekken ondertussen? Ja, joh, we hadden overal over. Ja. Dat was net weten. Nee. Ik weet alles van hem. Ja? Alles. Alles. Ja. Wat is je lievelingskleur? Blauw.
Ja, dat klopt, denk ik. En je mag heel graag hamburgers. Ja, we verslaven aan hamburgers. Ja, mooi hè? Nou, mooi. Dus informatie helemaal. Ja, ja. Ja, jongen, ja. Ben je Molles Jellers heen geweest? Nog net. Vuurtoren van Ameland. Ja, vuurtoren met Ameland. Lijkt het je leuk? Ja, heel leuk. Je stond dat hele oerzicht hoe het Schildergaast was zelf ik wennest. Ja. Dat is wel vet. Maar waar is nou het zwaar in? Oh, in Paken. Hij wennet daar beneden. En mijn beppen en mijn broertjes, die zitten daar. Oké. Maar geen hecht geweest? Nee, ik net. Mijn broer wel. En dat is het broeken van Anne Rens? Ja. En hoe vies het je boom? Heeg. En hij is alleen bij de raam stond. Twee keer. En hoe wie dat? Eng. Ja? Ja. Dus eigenlijk wil ze zo snel mogelijk weer naar beneden, of? Ja, en zolang een keer bij de muren staan, doet het net, maar... Oké. Was nog één stapje dorst? Ja, dat ken ik nog wel. Doe dan. En nog één? Nog één? Ah, dat best wel heel lang. Best op de helft. Ja. En nog één stapje. Maar nou vies het eng worden? Ja. Well, there's a bridge and there's a river that I still must cross. Nog één stapje? Ja, dat stinkt. Ja. Ja. Niet wel aardig toch? Of? Ja. Stapje op stapje. Wat ik net naar buiten zeg, ja. Ja, dat... En nou even zo een beetje naar beneden zien. Ja. Het lijkt het alsof ik altijd omvalt en in het water val, maar... Ja. Dus dan gaan we maar even door de kant op zien. Ja. Straks. Oké.